Cesar Citardia was zaterdag bepaald geen reclame voor de handbalsport. De wedstrijd was grimmig en de spelers en begeleiders reageerden gespannen op de soms pittige overtredingen over en weer. Iedereen had moeite om het hoofd koel te houden. Nou, er worden een paar grove overtredingen gemaakt. Als een overtreding wordt gemaakt, even een arm doortrekken en proberen te bereiken. Dat getuigt van heel weinig klasse van Robert Bollevin. Dus dat heeft niks met handballen te maken. Ja. En dat begint veel met. Ja, op het stadion zei, ik ook net Harold Nusselder zei van, het was met name Cesar die onsportieve overtredingen maakte. En waar de scheidsrechters niet goed op reageren, en waardoor de wedstrijd binnen dreigde te ontsporen. Nou, dat zijn overtredingen, laat ik zeggen, die in het spel gebeuren. Maar als het gebeurd is om even gaat door te breken of even door te zetten als het gebeurd is. Als hij een lang scheidt en hij klemt in en pakt hem dan nou, ja oké, dat gebeurt in het spel. Maar als hij een vult en dan trekt hem even een arm door, vind je dat heeft niks met handballen te maken. Ik wil niet zeggen dat we geen overtredingen hebben gemaakt. We hebben ook overtredingen gemaakt die hoog van zeggen, jongens, die moesten laten. Ja, dat is inherent in het spelletje, om het zo te zeggen. Het had weinig met handbal te maken. Hoe kwam het? Ja, ze ontregelen ons spel. Dat doen ze dan goed. Maar alle middelen die erbij gebruikt worden zijn niet goed. Kijk, aan onze kant wordt ook nooit overtreding gemaakt. Scheidsrechters hebben het heel moeilijk. Nou, niet echt... Jij vond ze onsportief? Ja, onsportief. Je zegt de middelen waren niet goed hoe ze ons van het spel hielden. Op het moment dat scheidsrechter tegenop treden is er niks aan de hand. Dus zolang er niks mee gebeurt, kunnen ze daarmee doorgaan. En ik zeg niet dat ze dat niet moeten doen. Want het blijkt wel, ze kunnen er heel eind mee komen. Werd er ook nog gehandbald? Ja. En Cesar trok daarbij weer eens aan het kortste eind. In een spannende slotfase kwam de ploeg nog bijna langs de club uit Sittard, maar bleef uiteindelijk bij 21-22 steken. Het was vanavond weer eens net niet voor Cesar. Het was inderdaad net niet, ja. Het zorgde er een hele tijd goed voor ons uit, maar door het provocerende spel van Citardia en de onervarenheid van mijn ploeg om daarmee om te gaan, hebben ze inderdaad de wedstrijd alsnog doen kippen. Ja. En dat is zeer spijtig. Heb je nu naar de hand toch een handje geschot met Johansson? Nou, ik heb mijn best gedaan. Ik ben naar de heer Johansson toegelopen, maar hij draaide de rug toe en is weggelopen. Dus dat vind ik een coach van een landskampioen niet waardig, eerlijk gezegd. Maar. Why didn't you shake hands with the other coach of Cesar at the end of the game? I shake always hands with the other coach. I was not the coach today. That was Gino Smits who was coach. I was just the one big lady sitting there, and we were trying twice and so on. Has somebody said that I haven't shaken hands? Yeah, the coach Lou Rope said he wanted to give you a hand and you didn't give him a hand. He said no. He's really unsportive. No, that is not true. If you have filmed these things, he was not even close to me. 2 punten.